Het is winter in Nederland, het sneeuwt en het is ijskoud. Het kan wel tot min 20 graden worden. En dat doet me denken aan een interview dat ik had over winterkamperen tijdens de laatste kampeer- en caravanbeurs in Utrecht. We praten even met Wim de Roos, campingjournalist. Al 30 jaar winterkampeerder. Nou, dan zijn we op het goede adres. Je hebt net een workshop gegeven. We willen graag van jou de 5 belangrijkste tips om te gaan winterkamperen. Dat moet wel lukken, denk ik, hè? Ja, dat moet geen probleem zijn. Ik heb er genoeg. Dus dat komt goed. Tip 1, gewoon gaan, want het is veel te leuk. Tip 2, accessoires, verdiep je erin. Er is heel veel verkrijgbare specifieke winteraccessoires. Tip 3, wet en regelgeving. Banden en sneeuwkettingen met name is in elk land anders geregeld. Tip 4, tijdens het verblijf goed ventileren en hou het sneeuwvrij nadat je de foto's gemaakt hebt. En tip 5, als je terug bent, maak alles goed schoon, goed uitdrogen, goed ventileren en alles zout eraf halen. Eigenlijk moet je er altijd rekening mee houden. En het reizen met een camper is natuurlijk eenvoudiger al als met een caravan. Maar allebei heb je je huis bij je. Een tentje kun je eigenlijk overal opzetten. Dus dat is ook geen probleem. Het enige is, tentkampeerders moeten net even wat minder comfort voor lief nemen. Want daar heb je natuurlijk geen isolatie. Voor alle voertuigen geldt ook bijvoorbeeld hoe kleiner, hoe makkelijker te verwarmen. Maar hoe kleiner ook, hoe minder leefruimte. Dus dat kan ook weer tegen je werken als het al door heel slecht weer is. Wat is de meest gemaakte beginnersfout bij winterkamperen? Te weinig ventileren. Dus zet elke dag in ieder geval, wees niet zuinig met je gas. Zet elke dag in ieder geval eventjes een half uurtje alle ramen open. Je kunt natuurlijk ook mooi doen als de zon even doorkomt, want dan heb je de hulp van zonnewarmte. Maar je moet dat vocht kwijt. En als je weet dat ergens condens gevormd is, dat gebeurt op raamgreepjes en zo, doekje erover, doekje naar buiten en dan ben je dat ook kwijt. Als het gaat om kleding bijvoorbeeld, wat is dan belangrijk? Ja, dan wijs ik altijd op een 3-laag systeem. Dus een onderlaag die niet van katoen is in ieder geval, want dat houdt vocht vast. Maar ski-onderkleding of wol. Daar overheen een isolerende laag, een vliestrui of een wollen trui. En daar overheen een winddichte laag. En dat kan van een peperdure ademende jas tot en met een windjack. Want een windjack in de vrieskou, daar klop je het ijs gewoon uit wat aan de binnenkant eraan vriest. Als je het specifiek hebt over campers en winterkamperen, wat is dan het allerbelangrijkste? Ik denk dat voor campers ook geldt dat vooral de techniek in goede staat moet zijn. Dus je wil geen pech onderweg. De accu moet in hele goede staat zijn. En voor vertrek laten we even een wintercheck uitvoeren of alle vloeistoffen winterbestendig zijn. De remvloeistof niet te veel vocht bevat. Als je met de camper op pad gaat, sneeuwkettingen die geschikt zijn voor de gewichtcategorie van de camper. Want anders dan breken ze veel te snel. Dus je kunt niet zomaar elke sneeuwketting kopen die beschikbaar is. Als de beurt lang geleden is, de onderhoudsbeurt die gehad heeft, een brandstoffilter, daar komt ook water in terecht. En bij de eerste beste flinke kou nacht kan dat water bevriezen, waardoor de brandstof er niet meer doorheen komt. Dus dan wil de motor ook niet meer starten. Dus brandstoffilter vervangen als dat al lange tijd geleden is. Je camper maakt natuurlijk ook gebruik van gas. Veel mensen gebruiken LPG. Moet je dan nog in de winter rekening houden met de samenstelling van het gas? Ja, butaangas werkt sowieso niet in de winter, want het gaat niet in dampvorm over onder 4 graden. Propaangas is het beste wat je kunt gebruiken. En LPG, daar wordt veel gebruikt, maar daar is wel een probleempje mee. Want LPG, daar gaan veel verhalen over de ronde. Maar autogas, daarvan is een gemiddelde 45-55% butaan of propaan. En dat wisselt zomer en winter wel een beetje. Maar niet zo dat er een heel groot hoeveelheid propaan in komt. En afhankelijk van de omstandigheden kan het butaangedeelte in de tank achterblijven. Dus het propaan is, je moet erop rekenen dat als je een 50 liter tank hebt, dat je misschien 50% van het gas onder de slechtste omstandigheden, 50% van het gas in die tank kunt gebruiken. Dat is het propaangedeelte wat nog steeds in damp overgaat. Maar wat gebeurt er dan als dat op is? Dan heb je nog vloeibaar butaan in de tank, maar je gasdruk valt weg. En als je gaat tanken, is dat probleem weer opgelost? Dan vul je natuurlijk weer bij met ongeveer 50-50, nou ja 45-55% van dat mengsel. En dan heb je wel minder propaan beschikbaar. In de zomer kun je dat butaan natuurlijk gewoon gebruiken. Maar in de winter, dat zeg ik nog een keer, onder de slechtste omstandigheden. Dus als de zon schijnt of als je ook een beetje afhankelijk van de installatie, kan het wel zo zijn dat er een deel van het butaan ook meegaat. En je kunt natuurlijk overwegen om bijvoorbeeld met elektrische vloerverwarming een warmtewikkel om je gasfles heen te maken als die in de gasbunker staat. Dus als je losse LPG-flessen gebruikt, vloerverwarming eromheen plakken en dat aanzetten op, dan wordt je gasfles verwarmd. Ja, dan komt dat butaan net zo goed mee. Dat klinkt wel gevaarlijk. Nou, dat lijkt heel gevaarlijk, maar die verwarmingselementen die zijn behoorlijk veilig en vonkvrij. Je moet natuurlijk niet de schakelaar erbij in de kast zetten en de elektronica. Nee.
Als je de camper afvaltank, als je die niet verwarmd en geïsoleerd hebt, is dat een probleem? Ja, daar vriest steeds meer in vast. Dus in het begin zal er nog een straaltje water uitkomen, maar er vriest altijd wel ijs in vast. Als het vriest natuurlijk. Ja, bij een aantal merken kun je ook achteraf nog isoleren, maar dat is wel een lastige klus, omdat er natuurlijk geen rekening mee gehouden is met die dikke isolatie. Ga ik iets heel gek zeggen? Stel je hebt een isolatietank of een vuilwatertank en daar zit geen isolatie in, geen verwarming. Antivries erin gooien, helpt dat? De antivries die zal er waarschijnlijk doorheen lopen, maar het ijs blijft er gewoon in zitten. Dus ga er maar vanuit als je met een ongeïsoleerde afvalwatertank toch water er doorheen laat stromen, dat er wateroverlast ontstaat in de stalling als hij daar weer ontdooit. Zo, daar komt het eigenlijk op neer. Zo, ik ben klaar met sneeuwruimen en ik ga weer lekker naar binnen toe. Tijd voor een kopje koffie. Ik hoop dat u de tips leuk vond. Abonneer even op ons kanaal en we zien u natuurlijk graag weer terug bij de volgende video. Tot ziens!